Het Dickensfestijn in Druten was afgelopen zondag wederom een succes. Net als vorig jaar werden de straten in het Drutencentrum voor één dag omgetoverd in een Victoriaans dorp. Het evenement is gebaseerd op de verhalen van de bekende Engelse schrijver Charles Dickens. En de straten waren gevuld met ouderwetse personages en diverse activiteiten, zoals theatervoorstellingen, eetkraampjes en een klassieke kermis. De eerste sneeuw van de winter voegde extra sfeer toe aan het festijn.